Een heel goeie het is die 31 maart. Welkom bij Biens Miljoen. Jeroen Elfrink. Een maand lang mocht hij geen drip alcohol drinken. Hoe hij hem beheersen. We zien het aan zijn in zijn videodagboek. Misdiejournalist Simon Fuik die doet in de misdiemeter. En die bespreekt een paar van de opvallende Frieske zaken. En het Friesk wie weer een banner van Wille voor Annemarije Bloem. Of net? Zeker. Ja, en daar heeft ik nog een mooi shirt om. Ja, Vertel, daar hebben we iets mee. daar doen we wat mooi. Het had wat te krijgen met Badr Hari en met Matta Hari, maar daar straks meer over. Oké, dat is een cliffhanger. Ja, hij moet nog even trots zetten. Nog 1 dag moet hij trots zetten. En dan mag Jeroen Elfrink weer een pilsje drinken. 30 dagen zonder drank voor de actie Ik Pas. En die actie die begon hier in de studio. Welkom Jeroen. Ja, dankjewel. Zit je goed, dit jongen? Hey. Ja, dankjewel. Ik voel me ook goed. Ja, is er ik wat voel voor? me fit. Ik ben uitgeslapen. Het is ideaal. Maar qua postuur, hè, is er wat verloren? Ja, zie je dat het eraf is? Ja, de love en ons binnen er ook. Mijn broek zakt zo wat van de kont. Nee, ik ben echt 3,5 kilo kwijt gewoon. Ik denk niet dat het alleen door de alcohol komt stiekem hoor. Want ik heb ook wel wat gezonder gegeten. Ik dacht, als je het doet, moet je het goed doen. Maar dat heeft echt wel geholpen, weet ik zeker. Ja, het bandje zit om die pols nog altijd. Het zit op Ik Pas. Ik pas. Even heel kwart. Wat wie nou krekken doel voor jou? Dat was in het Fries en ik spreek niet zo goed Fries. Wat is je doel? Mijn doel nu. Nou, wat was het doel? Wat was de opdracht? Oh, de opdracht was 30 dagen geen alcohol drinken. En eigenlijk het uiteindelijke doel was een bewustwording van hoeveel momenten er eigenlijk wel niet zijn dat je alcohol gewoon neemt of dat het je aangeboden wordt. Ik heb het opgeteld, 15 keer in 31 dagen. Daar stond een pilsje kriegest of drinken koest. Ja. Nou, daar is de videodagboek voor u bijhouden. Ja. Om zien te leren dat het dus inderdaad een beproeving weer. Ja. Nou, komt-ie. Ja. Zit je dan weer, hè? Hier. Ik pas aan de cranberry sap. Thomas? Ik pas niet. Lekker biertje erbij. Hey. Cheers. Nou, St. Patrick's Day. Bier. Ja. Ik pas. Proost hè, fijne St. Patrick's Day. Dat kan eigenlijk helemaal net. Is het zonder drank? Maar het er toch niet in. Ik kan het je wel aanraden. De eerlijkheid gebied zeggen dat ik maar drie drankjes heb gehad daar. En toen wilde ik ook weer naar bed. Want St. Patrick's Day viel midden in de week. En ik moet natuurlijk gewoon werken. De dag Maar drankje daarna. is gewoon wel alcoholvrij, hè? Denk ik. Alles alcohol. Ja, want Ginger heeft het ale. helle? Ja, Het is die echt goed slagen dus. 30 het is dagen. mij wel goed bevallen. En voornamelijk wat ik zei, die 15 keer dat ik dan eigenlijk in de gelegenheid ben geweest. Ik denk dat ik... mijn voornemen is om daar een stuk bewuster mee om te gaan in de toekomst. Maar mooi. Vaker nee of, zeggen. Of op 1 april. Ja, dat is mooi toch? Ja, Ja. mooi is dan... Neem het dan niet? In principe zou ik vanavond na 12 uur... Maar dorst het echt? Heeft er zin in? Ik heb niet eens heel erg zin in een biertje. Nee. Nee. Is het gelukt? Ik weet niet of het... Ik zit morgen bij Najib Amali, gewoon als toeschouwer. En ik heb er wel... Ik denk wel dat ik een biertje ga nemen. Ja. En die vriend van mij, die had hij... Die beelden waren van afgelopen Maar vond vrijdag. die nog wel leuk om daar op stap te gaan? Ja. Dat wel. Ja. Nou ja. En de Bob, hè, denk ik. Nou, Die de is heel Bob. vaak de En het grote voordeel was dat we allemaal in Groningen wonen. Maar wat ik het grote voordeel vond, was dat ik heel makkelijk de deur kon openen toen ik thuis kwam. Ja, ja. Hey, en de Grutte-actie, want de werken zelf ik bij de verslavingszorg wat naar loon. En er zit een idee achter. Heb je het gevoel dat nou bereikt is, dat het goed komt is? Nou, zeker hier natuurlijk ook op 3 maart in de uitzending geweest. Ik heb nog in het Dagblad van het Noorden gestaan, ook met hetzelfde verhaal eigenlijk. Het heeft voor mij wel... Ik word door veel mensen aangesproken. Collega's zeiden ook... Als je een keer verlegen zit om een gesprek... Doe maar gewoon 30 dagen zo'n bandje om. En je hebt met iedereen een gesprek. Maar hoeveel ongeveer. mensen hebben bijvoorbeeld Mardi? In heel Nederland... ik weet het precies, want ik heb het uitgegraven. 4.595. In heel Nederland? Ja. Maar dat is net een soort.
Ik kan niet zo goed Fries, maar dat is, Dat is niet veel. Niet Nee. veel. Nee, dat is inderdaad niet veel. Maar ik denk dat er een hele grote groep is geweest. En dat heb ik ook wel gemerkt in mijn eigen omgeving. Die dan gewoon wel meedoen zonder dat ze zich daarvoor registreren. Want dit zijn geregistreerde deelnemers op Ik Pas. En in het 4595 ten opzichte van, ik geloof 5, 6 of 700 vorig jaar. Dus Dat gaat de goede kant op. Dan gaat de goede kant op. Oké, Volgend jaar 10.000. Ja, waar zitten wij er dan aan tafel? Maar zullen we dat volhouden, kinderen? Ja. Mannen net? Ja, Simon? Absoluut. Ja, Tuurlijk. ik denk dat ik dat echt wel ken. Hey, bedankt in ieder geval Alsjeblieft. voor die bijdrage en Ja. voor het trots zetten. Hartstikke mooi. Ja, dadelijk ben wij weer te gast onderin de Bon. Dit keer op het Batavisfabriek, in de Batavisfabriek op het Jereveen. Ja, hierin op stritten, je mobieltje gaat daar, je neemt op. Ja, je staat er eigenlijk net bestil dat nou een ideaal moment wezen kan om voor een stritrover om je telefoon te pakken. Dat denk je net. Nou, heel iets vaker worden mensen op stritten brutaal beroofd van haar mobiel, tas of juwelen. En vaak ook mooi flink wat geweld. In jou het wie het de laatste tijd weer raak. En dit is een fragment van Joet van Juster. Voor alle 24 stritroven die Ljouwert dit hier, de politie nou vertochten onhouden. Het gaat om 9 malen uit Ljouwert, tussen de 16 en 47 jaar oud ben ze. 4 daarvan zitten nog vast. Het komt erop aan als je op stritten beroven wordt van bijgelijks je mobieltje. En de gevolgen blowen net behind daar een slachtoffer, want Eltsenier viel hem daarna onveilig op stritten. In Ljouwert is soks dit hier al 25 keer gebeurd. De politie werkt het zo'n de eerste beroving in januari met 12 man onder stritroven. En dat nog nou vertuten, maar de aanhouding van Jochen Ljouwert te Malje troch een verskaat aan opsporingsmiddels. Mevrouw, ik zit je vaker rond tafel, misdiejournalist, criminoloog. Waarom is dit voor jou zo'n belangrijke gegeven? Nou kijk, het hele bijzondere hiervan is dat je toch denkt, ach, straatroof. Het is zo'n misdrijf waarvan je denkt, hoe erg is het nou eigenlijk? En dat is natuurlijk totaal de verkeerde gedachte. Aan de ene kant is het een misdrijf dat als je die daders niet stopt, dan groeien ze bijna standaard uit tot nog veel ernstiger geweldplegers. Ja, echt Dus hier? Absoluut. De jongens die denken van, nou, je kunt maar zomaar wat pakken, die met grof geweld alles zich maar toe-eigenen wat op hun pad komt, bijna letterlijk. Ook niet nadenken over de gevolgen, maar denken, ze voelen zich bijna onaantastbaar. Dat soort jongens moet je stoppen, want anders gaan ze gewoon nog ernstiger in de fout. Nee. Maar aan de andere kant is het natuurlijk vooral ook een misdrijf. Ik vergelijk toch eigenlijk een beetje met inbraak. Als iemand in je woning gaat, hebben veel mensen echt heel lang last in hun eigen huis van die onveiligheidsgevoelens. Stel je voor dat je op straat overkomt, dat je van het een op het andere moment wordt gepakt. Dan is het verrekte moeilijk om weer gewoon over straat te lopen. Dus het is een misdrijf wat eigenlijk niet genoeg aandacht kan krijgen. En dus hartstikke goed dat het gisteren, vandaag zoveel aandacht hier krijgt. Ja, want de aanleiding hiervoor is echt de misdaadmeter. Hè? Ja, Die ja. van, in het AD zit er een heel stuk van. Er is op televisie komt het programma. Ja. Vanavond, dat is vorige week begonnen. En vanavond staat dat ook in het teken van straatroof. En ja, nieuws in Friesland. Dus ik dacht, ik ga toch ook eens even informeren of er misschien vanavond een nieuwtje te melden valt over Friesland. En dat is ook inderdaad zo. Ze vertelde mij dat ze vanavond vertellen dat Heerenveen eigenlijk de enige stad is in Friesland waar het vorig jaar niet is gedaald. Dus in het algemeen daalt het aantal straatroven. In heel Nederland? In heel Nederland en ook in Friesland eigenlijk vrij spectaculair. Met andere woorden ook, het helpt dat de politie er veel aandacht aan geeft, hoog op de prioriteit heeft. Maar vorig jaar 1 plek uitgezonden was Heerenveen. Dat was een toename van 900%. Met andere woorden, een golf aan straatroven daar. Maar tegelijkertijd, Misdaadmeter is ook een statistisch programma. Altijd er ook een beetje goed kijken naar de cijfertjes. Wat zit er eigenlijk achter? Dat moet je dus ook gelijk weer relativeren. Want 900%, dat was in 2013 1 geval. En vorig jaar dus 10. Ja, en dan krijg je een vrij spectaculaire Maar stijging. wat wie de achtergrond Maar van? toch, het is interessant, want het bleek uiteindelijk te gaan om 2 jongens die verantwoordelijk waren voor die volledige straatroofgolf. En die jongens hebben ze ook te pakken gekregen. Vandaag nog even met justitie contact gehad. Ze hebben een tijd vastgezeten, zijn wel weer uit voorlopige hechtenis ontheven. Maar binnenkort, 23 april uit mijn hoofd, komen ze voor de rechter. En mij werd wel benadrukt staan de een 8 feiten, de ander 13 feiten. En straatroof noemen we, maar eigenlijk gaat het om diefstal met geweld en afpersing. Hè? Ik bedoel, het zijn echt serieuze Wat kun je delicten. ervoor krijgen dan? Nou ja,
officieel zelfs oplopen tot, ik meen zelfs 12 jaar. Maar echt forse gevangenisstraf kan je ervoor krijgen. Hoor. Het is echt iets wat je niet moet onderschatten. Ja. Maar dus in april komen ze voor de rechter. En het laat echt zien dat het helpt. Want Heerenveen is sinds hun aanhouding weer straatroovrij. Ja. Maar je leest ook in de kranten, onder andere in Ljouwert en ik ben op het Nijsje. Er is een heel soort kopiegedrag. Ja. Ja, er zijn nou nog mensen onhouden in Ljouwert. Dat zijn net alle mensen die het van het willen binnen voor de stritraven. Maar ze kopiëren elkaar. Ja, en het is echt een delict wat vooral wordt gepleegd door jongeren. Vooral tieners. Deze jongens in Heerenveen waren ook 18 en 19 jaar. Ja, en een beetje macho delict. Maar waarom? Stoer. Is het zo makkelijk dan? Ja, het is makkelijk. Ze denken dat dat makkelijk is. Ze denken van het is een makkelijke manier. Het is het snelle geld. Snel op makkelijke ik pak mijn telefoon, hartslats en het is voort. Maar laat ik zo zeggen, ten eerste, het is niet makkelijk. Want je moet toch echt wel het een en ander... Ja, hoe zou ik zeggen? Er zit ook altijd een aanloop. Je gaat niet van het ene op het andere moment natuurlijk zo'n ernstig delict plegen. Maar aan de andere kant, dat kopiëren, dat is ook wel kenmerkend voor dit soort dingen. Omdat ze denken, ja, het is wel een hele snelle, makkelijke manier om aan geld te komen. En maar wat maak je nou dan maar die jongens? Want het zijn dan vaak jonge jongens. In Ljouwert trek 12 ouderen, van 46 jaar. Ja. Maak je die nou heel streng straffen of maak je die juist in een traject zetten om te voorkomen dat ze grote crimineel worden? Dat is een hele grote en moeilijke discussie. In het algemeen kun je natuurlijk afvragen wat de zin is van gevangenisstraf, maar vaststaat dat je hier in ieder geval moet ingrijpen om te voorkomen dat die jongens doorgroeien. En dat gebeurt momenteel echt in heel Nederland, ook in Friesland met grote voortvarendheid. En wat je ermee moet doen, natuurlijk moet je ze meer geven dan alleen maar gevangenisstraf. Maar de praktijk blijkt wel dat je die jongens toch aardig tot stilstand kan brengen. Ja, dat is nou het nog blikken de bin op bepaalde sites kun je zien hoe je jezelf gedragen moet. Hè? Maar is het dan zo dat je nou in Ljouwert eigenlijk dus net met belly matten? Nee, of dat je pinnen en denken ook maar heel gauw een pinpas? Kijk, je kunt nooit zeggen van jongens, je hoeft niet op te letten, want dat is natuurlijk volledig onzin. Maar aan de andere kant, je moet ook reëel zijn. In de grotere steden komt het voor, in de kleinere steden. Het gros van de kijkers in de kleinere steden. Nou, Annemarij, heeft dat er wel eens uit te krijgen, hoor? Of je het? Nog net, nee. Nee, en nogmaals, ik bedoel, het is ook echt heftig. Hè? Het is anders dan zakkenrollen of een diefstalletje. Dit is echt fors geweld, hè? Ja. Afpersen. Als je dat en dat niet doet, dan doe ik je dat en dat. Ja. Dus echt wel heftig hoor. Maar kortom, je moet wel op je spullen blijven passen. Je moet natuurlijk niet zomaar met mobieltjes rond gaan lopen. Maar aan de andere kant, we moeten ook niet in een soort angstpsychose belanden. Dat er elk moment uit een hoek iemand kan opduiken. Oké, alert, maar normaal. Simon, tegen dank. Prima. Okay. Ja, deze week hebben wij in Bientek nog een serie portretten van mensen die het alle dagen hetzelfde werk doen. Onderin de bongen of onder de machine. Ja, je kan je afvragen, is dat saai? Nou, Maarten de Vries werkt het al 40 jaar bij Batavus op het Jereveen. En nou, dat wil hij nog lang net wij. Ik ben van het LTS overgegaan en ben bij het arbeidsbureau daar gegaan. En de meesten zijn hier maar in bij Batavus daar, want daar kunnen we meesten beroepen. En ik ben naar Batavus daar gegaan en ik mocht horen dat je moest eerst nemen keuren weer en toen goed beginnen. Zie je? Ik flash je nou die wil. Het website is al hard en je leest de vellen lees je in de rol. En dan druk je op de startknop en dan wordt de vellen inleiden. En dan biedt de machine was aan een beetje wat er aan moet. Als het wiel er in één keer in stiert, dan bloedt het erin staan. En dan hoor ik de spaak van de nippel die dan automatisch naar voren komt. Zo'n we beginnen en dan gaan we om 11 uur de eerste pauze. Ik maak je, als ik in de elektro zit, dan om maar bij de 160 te worden een paar minder. Je heb ik weer in pastoren, maar ik word even een paar dagen wachtje, maar meer tijden zitten dan maar 160 in.
Ja, wat voor mij is het mooi, hè. Daarom gaan we ook wel even een dag heen en daar zitten. Nou, ja, en werken mooi overal. Ja, over het algemeen hij een leuke collega's. Nou, dat staat meest Nicolas. Werken mooi overal. En zeg maar dat dan ligt het een oor in van dan denk je, nou, we moeten door, dat is mooi waar. Maar het is ook wel hoor. En dan zeg je, ja, we gaan onderdak jongens. En dan, ja. En ze zeggen, oordeel is wel wat bij. Maar de bedrogen, dan heb ik mijn pensioen weer wel, ja. Want je kan wel wat krijgen natuurlijk, maar dat gaat me net vanuit. Ja, dat hebben we wel. Hard-working people to put the business back on track. Everyday people. En monier om zo'n uren, dan is hij er weer. Ja, morgen hebben we een portret van Petra. Onderin de bond pakt zij fly zien. Ja, Annemarije, het is tijd voor die, want er is al een weekend aan het skarrelen geweest op ziek naar leuke Frieske dinkies. Nou, er is springen. Ik heb een mooie ding, vind ik, in Roelof. We beginnen vanzelfs met Frieskoppediek, dat doen we alle keren even. En we hebben een geweldige foto gekregen, een Frieskoppediek van Pieteke uit Wommels. Ik wel bekend op social media als Friesk Vromme, ze doet een soort met Friesk. En want zij het haar schutting in de tuin, had zij opfrist met sinneskin-waar worden. Maar stel maar even vallen. Sinneskin-waar en mooie vrouwen waar we ten het warm van. Nou. En dat, waar zit dat? Seychelles, denk ik. Seychelles, oké. Ja. Of het is op de andere kant van de schutting. Dan zit de rest Voor de van fietsers of zo, die erbij komen. Ja. Een mooi idee, toch? Ja, zeker. Ik werd er blij van in elk geval. En we kwamen nog een mooi nieuws in. Een mooie Frieskoppediek. Dit Jiskevet weer te zien in het UMCG, het ziekenhuis in Greens. En er staat op, een beetje briek is een menselijk. Maar dat weer een beetje briek, want ze weer in de K-vierten in menselijk. Nou ziet er een menselijk in plaats van menselijk. Maar goed, dat past het al wel mooi. Ja, en iedereen is prachtig dat het erop staat. Maar wat houdt het in dit? Nou, mag het vrij vertalen als soks van elke gek heeft zijn gebrek. Oké. Beetje vreemd, maar wel lekker. Nee, dat is het net, denk ik. Nou ja, ongeveer. Dus snappen ze wat ik bedoel. En kwartlien weer er in datzelfde UMCG een machtig mooie streektaalactie. En ik weet net dat je hem ervan hebt, wat je met van mij kregen hebt. Maar show maar even mij. Medewerkers van het ziekenhuis konden van een morgen een karmeidje uit de buttons Praat maar Friesk. Grunners is goud en tegen mij kun je Drents praten. Het is voor het eerst dat het ziekenhuis op deze wijze omdenken houdt aan de streektaal. Het is altijd mooi als mijn eigen patiënten goed Fries praten kisten. En dat brengt het een beetje en dan vielen mensen zich thuis. Maar ik ken ook wel een beetje Grunnings praten. Dus ik vind altijd, je moet met elke niet in praten kennen. Ja, de Grunninger rond tafel die zei, ja, dat heb ik echt zoen. Ja, is bekend mij. Ja, dat klopt. Nou, hadden we ook bij onze eigen omroep Groningen. Terwijl Edwin Noord, die heeft er ook aandacht aan besteed. En het is bij mijn ouders wonen in Drenthe, het was op RTV Drenthe. Het is overal in aandacht geweest. Maar dit is in een complete noordeling. Ja, fantastisch. Dat moet ik wel. Ik werk natuurlijk bij VNN. We zitten in heel het noorden. Ja, dat is echt verdijhandig. Ja, want dat is belangrijk. Als je in voet brekst of in het Fries in poort brekst, dan was het wel dat hij in het Fries zien hij wat zei. Ja, er komt vaak net om hele lietse dingen bij het ziekenhuis. En dan gaat vaak ook wel om emoties. En als je dat in je eigen taal doet, dat is toch heel fijn. Ja, nou moet het erin. Ja, en ik vond dit heel bijzonder. En ik mooi om te zien hoe de zwaarige verlieners dus echt bewust binnen dat een taal in haar werk heel belangrijk is. Omdat mensen haar dan beter uitdrukken kennen. En hier nog een heel mooi voorbeeld van iets unieks wat mij opviel in het Nijs. Erik van der Zee uit Apeldoorn die een oproep voor zijn dementerende mem. En dementeria, dat is in het Fries is dat Ine Benskes. Heeft dat wel eens van ja? Nou, Ine Benskes, ja, het klinkt... Ja, Bennig. Ja, in de Bens. Waarom naar de Bennetiert? Ja. Dat zie ik nog nooit trouwens. Nee, hè? Ik vind het een hele mooie uitspraak. En de week zei dat zien mem, dus als Famke, altijd Fries praten het. En nooit ze dus in de Benskes dementerend is, kiezen dus ik alleen maar Fries verstaan en Fries praten. Alleen haar zoon is net Friestalig opgegroeid. Nee. Dus hij kon niet net meer communiceren met zijn mem.
Daarom die hij er oproep, want hij wil graag help van mensen uit de buurt die hem helpen kunnen om met hem te communiceren. En binnen no time weer er 100 vrijwilligers. Fors in het nieuws. Ja, die het helpen gewoon om met hem te praten en gezellig bij Ja, koffie te bijzonder drinken. verhaal. Ja, dat mensen dan weer vromkriepen nooit Fries. Dat is heel mooi. Ja, vond ik heel mooi. Dus dat weer heel opvallend. Oh ja, en wat misschien wel leuk is voor Erik van der Zee, want als er dan het Fries leren wil, of je hem, dan is er een hele mooie nieuwe website. Die heet Leer maar Fries. Hij is van de AVOEK. Ik heb hem hier op de iPad ervoor. Wat het inhoudt is dat je alle weken 4 vragen krijgt. Meer karvragen, meer keuzevragen. Als je maar wat grutter, dan kun je tussen mij wat beter zien. Dus hier staat het, leer maar Fries, beziek je het maar. En het heet blinder of blunder, dus het is, maak je het goed of maak je het net goed? Dus even testen met test van mij? Nou, Tom, kom maar op. We hebben hier laatst een test die bij de omroep, dus ik zit er helemaal niet. Oké, komt-ie. Eerste vraag. Hij zit in de Lietse loegen. Wat betekent die uitdrukking? Kleine leugen. Hij liegt, klein beetje. Leugen om best wil. Nee, Lietse loer is dat je ziek bent volgens mij. Of dat je het net goed mee Je doet. kan niet kiezen, dus dat is een beetje flauw voor mij. Want je hebt hier gewoon 3 keuzemogelijkheden. Hij had het net zo makkelijk. Hij went het in een Liets huis. Of hij mag graag eten. Nee, net zo makkelijk, dat is hem. Ja. Hij had het net zo makkelijk. Dat is hem. Ja. En nog één? Vul ze maar in? Oh ja, ik ben hem even niet vullen. Daar is het. En ze doggen wat uit Weelsk. Wat betekent het woord uit Weelsk? Eerst maar even die boetelanders. Ik zal ze even een keuze mogelijk. Ja? Overmoedig, doornat of ongelukkig? De eerste. Overmoedig. De derde, denk ik. Ongelukkig? Eerste, ja. De eerste. En dat klopt het, hè, juf? Dat is heel goed. Ja, dat is goed. Nou, we hebben een goede punt scoort. Nou, prachtig. Super. Dus waar ken je wat mooi die website? Hoe heet je ook de website heet? Leer maar Friesk. Leer maar Friesk. Optie Fries dus. Juist. Nou heb je die iPad lezen. Ik ben zelfs docent Friesk. En ik werk echt met een iPad. Er zijn een heel soort nieuwe ontwikkelingen in het onderwijs. En vooral voor het vak Friesk. Waarin er 4 voorop in het onderwijs. Want wij hebben serie 36. Dat is een digitale methode. En daar werken de leerlingen al mee. En na dit squalier kunnen alle leerlingen in Friesland hiermee beginnen. De boeken die ben aangeschreven. En nu gaan we dus echt oerstappen naar Nijlinen. Dus dat is geweldig. En wij hebben het thema cultuur. Ik maak er al een beetje om lightje, want ik hier de leerlingen de opdracht doen om mijn cultuur en skiertnis om een opdracht te maken. Dat ze een presentatie doen moesten over een bekende Fries. Nou goed. Toen vliegen vanzelfs Doutzen Kroes en Johannes Riepma. Dat vleeg me om mijn eren. Maar ik zei, prima. Maar denk ik even wat verder waarom in de skiertnis. Grutte pier op erin. Ik zei, hartstikke goed. Maar ik zei, nog meer uit de skiertnis? Nou, doen we het even stil. En toen zei ik, Mata Hari, zei ik. Ze zei me, jongen. En je zei, wat? Badr Hari? Nee, zei die hoor. Ze zei, Vibi Shuriadi. Ik dacht echt, je kent Vibi Shuriadi wel, maar je hebt nog niet van Mata Hari het. Dus dat weer echt machtig. Toen zei ik, nou, liet je hem even zien. Ted Roosendaal, theatermaakster, had er een prachtige theatervoorstelling om maken. En toen liet ik dus deze foto zien. Ik heb hem zien van Ted. Ja, die zou dan nu achter u zo op het scherm verschijnen. Ja, daar is ze. Nou, ja, daar hebben alle jongens er wel bij, hè? De jongens die wonen nou wel om Mata Hari haar presentatie wel. Dat is geen enkel probleem. Geen Badr Hari, dat zie ik ook wel. Dit is geen Badr Hari. Nee, want nou komen we uiteindelijk bij het shirt, hè? Wat gewoon heeft. Nou ja, het stond met tafel wel dat gewoon de man van baashimt.nl, die heeft gewoon mijn verhaal in een shirt verwerken. Badr Hari en Mata Hari, dat weet ik gewoon. Matter Hari. Matter Hari. Mooi haar hollen en haar gespierd lief. Dus ik hoop net dat ze als exotische danseres doen geweest heeft. Dat ze iets vrouwelijker Ja, we zeggen nou direct op. We hebben het gezien. Dus, ja, dat is mooi. Maar dit is puur tafel dus. Dat is tafel. Ja. Maar die site, want die hebben we direct voor. Die kun je meestal even zien. Er staan heel veel leuke dingen op. Want dat is wel aardig, hè. Je mag jezelf je eigen idee bedenken. Shit, dit is echt een heel levensandje. Nou, ik zou bekend uitdrukken. Wat zit je bij eigenlijk? Bargebieden stiert hier. Op zien Alwen 30. Hele mooi. Ja, misschien kunnen we dat ook nog even zien. Was dat nou juist? Het is wel aardig wezen. Ja, hier op zien Alwen 30. En hier Matter Hari, dat is mijn shirt. Ik heb mijn drazen. Ik ga nog even verder, want deze vind ik zo leuk. Wat is dit? Bargebieden? Bargebieden. Ja. Nou liep het dus leuk om jou thuis dat je denkt, nou, ik heb ook wel zo'n hele leuke slogan, Frieske slogan die je net met zo vaak jaren, die het wel even ergens op slaat. Nou, die kun je naar u sturen, bient het omroepfriesland.nl. En de mooiste die
ziek je uit. En die wint dus dat prachtige shirt van Matra Hari. En zelf, ik wil het nog eventjes wat onttaaien. Want ik heb ook al een gongwest, creatief. Nou, Was het even shirt dan wat moet ik ik graag betocht? het shirt winnen, hè? Ik wil het shirt winnen. Shirt, dit heb ik betocht. Hoe vies hem? superkring. Superkring. Oh, daar ben ik het natuurlijk heel niet zo mooi mee eens, hè? Nee, die past misschien wel heel goed in het thema. Maar ik wil nog een keer zien, want ik heb een heel soort werk van over zelf. Wat vies ervan? Soepen en kring. Ik vind hem geniaal. Ja, geniaal. Ja, heel mooi. En dat is gewoon heel Maar goed geef dringend dat t-shirt dan ook maar gelijk, want beter dan Nou, dit. mensen sturen dat dus op. Anne Rijwis, de t-shirt erop, Pieter genoeg. Ja. Daar is nog een heel soort leuke dingen van een keer. Dan maakt ze er wat van, hè? Of net? Zeker, gewoon dan. Zie Hartstikke nou. bedankt. Hiermee al bedankt. En tot de volgende keer weer gauw. Hè. Ja, dit weer het van Joen. Morgen hebben we hier een debat over het afschaffen van het molkwotum. En dan zit je Geert Kooistra van de LTO en Rini van der Sande van de Partij voor de Dieren. Dat is morgen. Voor nou een hele mooie Joen verder.